Teksten voegen is ook heel makkelijk. Je klik hier op tabla tekst en heb je heel verschillende soorten tekst. Je hebt titles, captions, multiline, seasonal, spiegel. Special. Bijvoorbeeld deze share your message. Er zit al een beetje beweging Je kan ook op C.O. klikken en het zijn meer van hetzelfde, zeg maar. Deze tekst kun je gewoon hier bovenop een clip slepen en dan ook nog eens een keertje de een bepaalde lengte meegeven, bijvoorbeeld halverwege zetten of zo. En ik ga even een beetje inzoomen op de tijdlijn, kunnen we het goed zien. Hoe kunnen we de tekst nou aanpassen? Dubbel klik op deze tekst en dan kan je zeggen: Haaien zijn. Leuk. En dan kan je hier ook lettertype eventueel aanpassen. En eventueel ook nog een kleurtje meegeven door een kleur te kiezen van het palet. En druk je op done En er staat de tekst erin. En er zit dus automatisch al een soort van beweging in. Hartstikke geinig. dubbelklik dus op de tekst om de tekst aan te passen en hier bij Transform vind je weer dezelfde dingen zoals schalen. En je kan hem ook flippen. Je kan hem ook uh, draaien. Je kan de doorzichtigheid aanpassen. en uh, De fade in uitstellen, instellen. Of uh, blurred background. Zie precies wat dat doet. Uh, of resetten. En druk je op done. En dan staat je tekst erin. Wil je nou uh, niet elke keer. Heb je een hele mooie tekst gemaakt. Die niet helemaal elke keer opnieuw hoef te doen. Je selecteert hem. En dan druk je op CtrlC van kopiëren. En dan CtrlV van plakken. En dan staat deze tekst erin. En hoef je alleen nog maar hier wat te veranderen. En dan heb je weer. Een nieuwe vergelijkbare tekst. Hoe makkelijk kan het zijn?